Hey jongens, leuk dat jullie weer kijken. Ik sta op het punt om naar de stad te gaan, omdat ik vandaag een dagje ga thriften. Ik heb er echt zo'n zin in en ik neem jullie lekker mee. Het is inmiddels bijna augustus en mijn kast is echt nog steeds letterlijk in wintermodus. Letterlijk, mijn truien staan nog steeds echt bijna opgestapeld tot aan de bovenkant van mijn kast. Dat is echt een probleem. En het laat me ook niet per se geïnspireerd voelen door mijn eigen kledingkast. Waardoor ik gewoon echt al een tijdje een beetje blijf hangen in dezelfde outfits. En die blijf roleren waar ik me niet echt super comfortabel of blij mee voel of zo. Dus daar wil ik vandaag verandering in brengen. Ik weet dat je daarvoor niet nieuwe kleren per se hoeft te kopen. En dat wil ik ook zeker niet aanmoedigen. Maar ja, het helpt soms wel echt een beetje om wat nieuws te hebben. En daarmee weer gewoon een frisse kijk op je kast te krijgen en weer inspiratie te krijgen. En het weer te kunnen combineren met kledingstukken die je al hebt. Dus dat is wat ik vandaag ga doen. Ik heb een lijstje gemaakt met dingen waar ik specifiek op wil gaan letten met het zoeken. Want zonder plan in een tweedehands winkel binnenkomen lopen werkt gewoon echt niet voor mij. Ik voel me gewoon zo snel overweldigd door alles wat er is. En dan weet ik gewoon niet meer waar ik moet zoeken. Dus dit zijn wel dingetjes waar ik vandaag specifiek naar op zoek ben. Zoals ik al zei, heb ik dus niet specifiek kleding nodig. Want geloof me, ik heb echt al genoeg en dat weet ik. Dus ik wil vooral focussen op accessoires. Zoals sieraden, sjaaltjes. Ik heb ook clipjes voor aan een tasje opgeschreven. En ik weet niet of ik dat per se kan uitleggen. Maar ik vind het dus zo leuk om tasjes en outfits te personaliseren. Door bijvoorbeeld kleine hangertjes aan je tasje te hangen. Ik weet ook niet per se of ze dit hebben bij een tweedehandswinkel. Maar ik kan er wel op gaan letten. Tasjes, kitten heels, accessoires voor een huis vind ik ook heel erg leuk. Want ik ben dus bezig met mijn boekenkast een beetje inrichten. En daar wil ik wat leuke dingetjes tussen zetten. En ik heb ook nog een paar dingen als ik naar kleding ga kijken waar ik op wil gaan letten. Namelijk een groene jeans, een bruine leren jas en anders iets van een ander zomerjasje of wat gewoon dun is. Wat ik wel echt realistisch gezien in de zomer kan dragen. Mini rokjes en bruine haklaarzen of iets van cowboy boots of iets dergelijks. Dus dat is een beetje het plan voor vanmiddag. Ik ga nu naar de stad rijden en dan neem ik jullie mee. Ik heb ook natuurlijk mijn tote bag mee, zodat ik al mijn nieuwe goodies kan meenemen. En erin zit echt alleen een trui, want het weer is niet echt voorspelbaar. Ik bedoel, het is volgens mij echt 23 graden, maar af en toe gaat het opeens regenen. Dus better be prepared. En verder mijn koptelefoon en mijn portemonnee, of course, because we need that. Oh, ik heb er echt zin in. Ik weet niet. Vintage shoppen is gewoon echt het allerbeste als je alleen bent. Want dan kan je gewoon lekker de tijd nemen. Niemand die met je meekijkt of op je wacht of iets vindt wat jij ook heel erg leuk vindt. En ja, het is gewoon echt de perfecte solo date. En ik heb vandaag ook verder niks te doen, dus ik kan gewoon alle tijd nemen die ik wil. Echt perfect gewoon. Oké, genoeg gepraat voor nu. Let's go. Ik heb inmiddels echt geen probleem meer met mezelf filmen en vloggen in het openbaar. Alleen praten tegen de camera terwijl ik alleen ben gaat me echt nog net iets te ver helaas. So I'm coming to you with a voiceover. Anyways, de eerste stop was de Habbekrats in Nijmegen. En dit is echt best wel een hele grote tweedehandszaak waar ze ook veel meer dan kleding alleen hebben. Ook echt heel veel meubels en zo. Dus ondanks dat ik een lijstje had met dingen waar ik op moest letten, vond ik het best wel lastig om mijn aandacht erbij te houden. Maar ik zag op een gegeven moment wel wat leuke dingen zoals deze midi rok. En toen ben ik gaan kijken bij de riemen. En toen vond ik deze een beetje een paars. Achtig bordeaux rode riem. Die ook nog eens in een goede maat was. En ik heb hem niet meegenomen. En nu ik er achteraf naar kijk, heb ik daar echt spijt van. Want ik vind hem best wel leuk als ik zo kijk. Daarna ben ik nog tussen de broeken gaan zoeken naar, zoals ik al zei, een groene jeans. Maar alles wat er was, was echt de verkeerde kleur groen. En niet helemaal de vibe die ik voor me had gezien. Wat betekende dat ik alleen nog die midi rok over had. En die was helaas te groot. Dus die heb ik ook laten hangen. En dat betekende dat ik dus met lege handen de winkel uitging. Mijn volgende stop was de Vintage Kilo Kilo Store. En ik kom wel vaker in deze winkel. En ik ben ook echt best wel fan. Ik heb het idee dat ze hier net iets meer items selecteren voordat ze in de winkel komen te hangen. En over het algemeen is het gewoon best wel mijn stijl. Ik begon hier vooral met zoeken tussen de jassen en rokjes. Ik zag op een gegeven moment ook dit soort van parachute rokje. Maar ik denk toch dat ik niet echt cool genoeg ben om dit te kunnen poelen. Verder ben ik nog tussen de broeken gaan zoeken en riemen en accessoires. En uiteindelijk ben ik met best volle handen naar het pashokje gegaan.
Als allereerst had ik dit Adidas sportshirtje gevonden waarvan ik de kleur gewoon echt leuk van vond. En ik zag wel potentie om het een soort van crop te dragen. Alleen op de achterkant stond er wel echt heel overduidelijk een soort van sportteam op waar ik duidelijk niet bij hoorde. En de fit was ook net iets te strak, dus dat werd hem helaas niet. Daarnaast had ik nog wat zomerjasjes gevonden, waaronder deze een beetje beige kleur. Maar hij had helaas knoopjes in plaats van een rits. En ik weet gewoon dat ik me daaraan ga ergeren. En daarnaast vond ik de kleur net een beetje te warm. In een beetje diezelfde stijl had ik ook in een iets donkerder jasje gevonden. Alleen die was echt veel te groot. Ik weet niet hoe ik dat eerder over het hoofd had gezien, maar dat ging hem gewoon echt niet worden. Echt, begrijp me niet verkeerd. Ik hou van oversized, maar er is ook iets als te groot. Oké, deze volgende broek. Ja, ik had denk ik niet helemaal het model gezien voordat ik hem had gepakt, want dit is niet helemaal waar ik voor ging. Daarnaast was hij ook echt te groot aan de achterkant en een beetje hoogwater vibes. Nee. Maar dit broekje daarentegen, oh my god. Ja, ik vond dit zo vet, zoals je kan zien. Echt 2020 met Altmir. Mega erg voor uitgelachen. Een driekwart broek. Een soort van basketbalbroekje of zo van Adidas. Maar ik vind hem zo leuk. De kleur, de fit. Hij is wel echt iets te groot, helaas. Dus ik moet hem een soort van gaan innemen. Maar ik vond het helemaal een vibe. Ik zie mezelf al helemaal zitten met een bikini topje erboven. Ergens lekker op het strand. Ja, perfect. Ik had ook twee riemen meegenomen met een soort van steentjes. Deze zwarte was helaas alleen echt veel te lang. Maar ik had ook een witte. En die was juist weer net iets te kort eigenlijk. Maar ik vond hem wel echt zo leuk dat ik hem alsnog gewoon mee wilde nemen. Oké, tijd voor een kleine pauze. Luke is there to join me. My bestie! Hello! Hello! Hi, Vlad! Ik heb net echt vol mijn koffie over mijn broek heen gegooid. So sad. Ik denk dat ik nou ook een nieuwe broek moet kopen. Maybe. Oh shit. What a shame. Na mijn korte koffiepauze had ik weer helemaal energie en gingen we door naar Vintage Island. Echt een mega leuke collectie hebben ze hier, maar het mag ook allemaal wel wat kosten. Oh my god, het is wel duur. 100 euro. Wat ik altijd een beetje minder vind als het om vintage dingen gaat. Mijn zoektocht naar de perfecte groene jeans ging ook nog steeds door. Maar ik ben tot de conclusie gekomen dat ik deze ben. Ik bang toch wel gewoon bij een winkel moet gaan bestellen. Hallo. Oh, nou, ik vind het best leuk. Hij is ook echt best leuk. Je hebt echt een groot hoofd. Nee, je hebt echt een bucket head hoofd. Ja, ik heb er echt zoveel altijd op gehad, maar nooit ingekocht. Nou, dus this is the moment. Na te hebben besloten dat alles toch iets buiten mijn budget zit, zijn we doorgegaan naar de winkel ernaast, de Reshare Store, waar ik gewoon weer tegen mijn eeuwige struggle aanloop of blazers nog leuk zijn of niet, en vooral bij mij. Ik vind het gewoon elke keer nog steeds wat hebben. En ik kan me ook wel voorstellen dat het best wel chill is om als zomerjas te dragen. Alleen, ja, ik weet niet, misschien sla ik ook helemaal de plank mis. En loop ik er straks bij als een 60-jarige directeur van een bank, wat ik niet ben. Dus ik heb het maar even gelaten voor wat het is. Hierna zijn we nog naar één vintage winkel gegaan, waar we echt een beetje doorheen hebben moeten rennen. Omdat mijn parkeerkaart bijna verliep. Wat zo jammer was. Want ik vond deze winkel echt mega leuk. Heel veel leuke accessoires. En deze mand met topjes was ook echt zo leuk. Waar ik waaronder dit topje in zag. Wat echt basically het hemdje was wat ik vandaag aan had. Zo zie je maar jongens. Trends herhalen zich altijd. Ik ben ervan overtuigd dat er ook zoiets is als thrifting blindness. Want deze jurk vond ik in het moment echt helemaal geweldig. Maar als ik er zo naar kijk is het echt vet lelijk. Anyways. Zoals ik al zei had ik hier een beetje haast. Dus had ik geen tijd meer om jassen en zo te gaan passen helaas. Ik had wel nog dit leuke Adidas topje gevonden, maar toen moest ik echt even kritisch tegen mezelf zijn, want topjes stond niet op mijn lijstje met dingen waar ik naar op zoek was. Ik had gisteren echt zwaar onderschat hoeveel energie het zou kosten om de hele dag in de stad rond te lopen en daarna ook nog mijn kledingkast te gaan uitruimen, dus daar ben ik niet meer aan toegekomen, maar dat ga ik dus vandaag doen. Part 2 van deze closet update iets, I don't know. Ik heb dus uiteindelijk alleen maar dit broekje gekocht gisteren in de stad. Waar ik nog steeds echt super blij mee ben. Maar dat, hij is gewoon echt te leuk om te laten liggen. Hij was 5 euro. En deze riem heb ik ook gekocht. Want dat wilde ik dus. Meer accessoires en zo. Ik denk dat een witte riem ook echt heel erg leuk is bij heel veel outfits. Dus daar ben ik echt heel blij mee. Maar ik voelde me wel echt helemaal geïnspireerd door gisteren. Door het lopen door de winkels. En door het zien van alle vintage kleren. Dat ik ook even op Vinted door ben gegaan. En toen zei Wouter, dit moet je eigenlijk ook laten zien in je video. Want dit zijn ook allemaal tweedehands kleren. Dus ik zal even laten zien wat ik heb gekocht. It's quite a lot.
Ik was dus op zoek naar een beetje rokjes, mini rokjes. Dus ik heb dit rokje gekocht. Het is echt een heel simpel sportrokje van Adidas. Dit soort witte rokjes zijn echt top voor heel veel outfits. En ook een shortje. Ik ben echt helemaal geïnfluenced door Noor. Die heeft allemaal van die Adidas shortjes. En she looks amazing in them. Dus ik dacht, misschien staat mij dat ook leuk. Ik heb geen idee. Ik heb ook echt een bright ass color gekozen. Maar ik vond het zo'n vet broekje. Kijk. Hier zie je een beetje de stof beter. Ik denk dat het echt zo'n perfect broekje is wat je gewoon kan dragen in huis. Als je aan het chillen bent, wat lekker zit. Maar ook omdat het dus wel een beetje extra is. Super makkelijk te combineren is met een wit shirtje en weet ik veel, mijn samba's of laarzen eroverheen aan. Een tasje. En dan heb je ook gewoon een volle outfit. Dus ik ben hier heel benieuwd naar. Verder heb ik ook nog heel simpel zo'n cropped grijze hoodie van Brandy Melville besteld. En de laatste is echt een beetje een hele far reach. Ik weet niet. Maar soms dan zie je gewoon ergens de visie voor. En ja, dan kan ik het gewoon niet meer uit mijn hoofd zetten. En hij was 3 euro. Maar het is zo'n 3/4 broekje met streepjes. Ja, echt. Vraag me niet wat ik dacht. Maar we gaan het zien. Misschien staat het echt fantastisch. En misschien wordt het ook echt een hele grote flop. En was het gewoon 3 euro. Maar dit moet nog allemaal binnenkomen dus. Maar voor die tijd moet ik van mezelf gewoon echt mijn kast opruimen. Ik heb sinds ik hier ben gaan wonen, en dat is echt al 2 jaar geleden, geen 1 keer mijn kast volledig uitgerenkt. Ik heb wel een paar keer gewoon tussendoor wat kleren eruit gehaald die ik wilde verkopen voor Vinted of zo. Maar over het algemeen zit er gewoon echt zoveel troep in. En ik heb niet eens meer overzicht over wat ik allemaal überhaupt heb. Omdat ik het gewoon niet goed kan zien. Dus ik denk dat mijn eerste stap wordt om alles uit mijn kast te halen, zodat ik helemaal opnieuw kan beginnen met inruimen. Ik zal ook even laten zien waar het allemaal om gaat. Dit is de kast in ieder geval en dit is mijn helft. En zoals je ziet, staat er echt al zo'n grote stapel met truien. Echt, ik kan de onderste truien niet eens meer zien, want die gaat nog verder naar beneden. En daarvoor zit echt een mix van, nou, joggings pakken, topjes, longsleeves. Het is allemaal door elkaar. Hier heb ik een la vol met mijn broeken, rokken, sportkleren, ook allemaal door elkaar. De deur er links van heb ik een poging gedaan ooit tot een paar kledingstukken ophangen. Maar heel eerlijk gezegd zie ik nu al dat dit allemaal kledingstukken zijn die ik nooit draag. Hieronder zijn een beetje tasjes weggepropt. Mijn ondergoedla. Hier zijn al mijn shirts en al mijn topjes. Maar ja, op deze manier zie ik dus echt niet welk topje ik naar zoek als ik ergens heen ga. Dus ja, niet ideaal. En hier is een soort van een poging tot mijn joggings pakken en mijn pyjama's bij elkaar. Verder heb ik hier onder mijn bed ook nog een la met allemaal jurkjes en nog extra kleding. En als laatste heb ik dit kastje naast mijn bed waar letterlijk alleen maar één blazer in hangt die ik niet eens draag, maar oké. Okay. Dus stap 1 wordt om gewoon alles eruit te halen en op mijn bed te leggen. En dan kijken we vanaf daar wel verder, I guess. Status. Mijn doel is om zoveel mogelijk uit te hangen. Vooral wat betreft de kleding die ik vaak wil gaan dragen. Omdat ik gewoon het wil kunnen zien en duidelijk overzicht wil kunnen hebben. En ik zat laatst ook een filmpje te kijken van een meisje die dit ook allemaal had gedaan. En zij had al haar rokjes en zo ook opgehangen met van die kledinghangers met die haakjes eraan. Maar ik heb overal gezocht in de stad en ze zijn nergens. Dus die moet ik nog online gaan bestellen. Wat ik echt zo stom vind, want die heb ik dan niet nu. Daar bouw ik echt van, want anders had ik het gewoon in één keer goed kunnen doen. Maar in ieder geval ga ik proberen om zoveel mogelijk op te hangen. Dus eigenlijk alles behalve mijn broeken, sportkleding en joggings pakken en zo. Maar truien, shirts, topjes, rokken als het kan, wel. Ondertussen moet ik natuurlijk ook echt nou kritisch gaan nadenken over elk kledingstuk. Of ik het nog ga dragen of niet. En ik hou daarbij gewoon in mijn hoofd of ik er op zijn minst 3 outfits mee kan dragen die ik in de komende maand ga dragen. Of tenminste, zomerkleden dan in ieder geval. Want winterkleding ga ik natuurlijk niet dragen deze komende maand. Maar ja, gewoon per kledingstuk ga ik dus kijken of ik het in een maand meerdere keren zou dragen. En of ik er dus meer dan 3 outfits. Dit is zo'n Ralph Lauren, zo'n vintage blouseje. En ik vind hem echt heel leuk. Maar ik heb gewoon het gevoel dat het niet helemaal mijn stijl meer is. Aangezien ik hem ook echt, ik weet niet hoe lang al niet meer heb gedragen. Maar aan de andere kant, ik weet ook nog hoe blij ik ermee was toen ik hem had. Dus ik vind het echt heel lastig om hem nou weg te doen. Maar ik moet wel echt gewoon realistisch kijken. Want
Ik heb dus al een ander blusje en ik vind dit patroon streepjes gewoon eerlijk gezegd net wat mooier dan dit. Ik draag dit sneller. Ga ik hem dan echt bewaren voor die ene keer dat ik hem misschien naar het strand aan wil doen? Denk het niet. Dus time to say goodbye. Slash longsleeves die ik ben gaan doen. Als eerst deze. Dit is een loopje stopje die ik echt al super lang heb. Hij heeft dan die glittertjes erin. En ik heb hem echt al 3 jaar niet gedragen. Volgens mij 1 keer red out nieuw. En dat was het. Hij heeft ook schoudervullingen. En overal gewoon echt totaal niet meer mijn stijl. Ik weet niet waarom ik die überhaupt nog heb. Dit topje van Naked. Ja, mega leuk. Maar then again, ik draag hem echt nooit. En ik heb hem volgens mij echt al 3 jaar. Nee. Dan dit topje. Deze heb ik nog niet super lang. En ik twijfel ook een klein beetje. Maar dat komt dus omdat ik hem niet super lang heb. Dat ik het dan zonde vind om hem nu al weg te doen. Maar ik vind hem gewoon eerlijk gezegd niet super leuk. Want ik heb later dus dit topje gekocht. Zo'n kanten topje. En ik vind dit gewoon een leukere versie van dit topje. Dus als ik toch alleen maar elke keer voor deze. Het ziet er nu zo uit. Al mijn truien hangen hier. En aan deze kant zijn dus mijn blusjes en lange mouwen tops die uitgehangen moeten worden. En shirts die ik uitgehangen wil hebben, zodat ik ze gewoon vaker zie. Omdat dit dingen zijn die ik dus gewoon naar buiten draag. Alleen ik had dus echt zwaar onderschat hoeveel ruimte ik had en hoeveel kledinghangers ik had. Want ik ben nu door al mijn kledinghangers heen. En ik hoopte dat ik eigenlijk al mijn topjes, zeg maar mijn going out tops, ook nog allemaal kon ophangen. Zodat ik ze kon zien. En dat gaat gewoon echt niet lukken. Laat staan mijn rokken en zo. Ik moet echt nieuwe kledinghangers gaan bestellen meteen. Want ik heb dat kastje dus helemaal leeg. En in dat kastje had ik bedacht dat ik daar een soort van outfits ook klaar wilde hangen. Die ik dan de komende week wilde gaan dragen. Zodat ik op een dag zelf al zeg maar een leuk outfitje kan kiezen die ik al een keer eerder heb voorbereid. En zo wat vaker mijn kleding ga gebruiken en ga dragen. Maar daar heb ik dus geen hangers voor. Dus helaas niet ophangen. Maar aan de andere kant zijn ze ook echt super klein. Dus als ik ze opvouw, dan bespaar ik wel echt super veel ruimte. Dus aan de andere kant is dat ook wel gewoon slim. Gewoon echt een beetje spijt van wat ik hem heb gekocht. En niet omdat hij niet leuk is, maar hij is van de Bershka. En dat vind ik al, ik weet niet, ik vind dat je het best wel erg ziet. Dat het gewoon echt zo net even cheapy materiaal is. En hij is cropped, wat ik ook al eigenlijk niet heel erg leuk vind. Als hij nou volle lengte was geweest, dan had ik het echt zoveel leuker al gevonden. Het was gewoon echt meer een aankoop dat ik het had gezien uit trends, dan dat het per se mijn eigen stijl is. En dat vind ik gewoon een beetje jammer. En dat wil ik gewoon niet per se meer kopen. Ik probeer ook gewoon een beetje me te beseffen dat ik outfits en kledingstijlen leuk kan vinden van mensen, maar ze niet voor mezelf leuk hoef te vinden. Vooral nu er natuurlijk echt 1000 verschillende aesthetics en cores en weet ik veel wat allemaal zijn. Is het echt super makkelijk om er mee te gaan en ook alles te willen hebben. Maar het is gewoon niet echt heel erg realistisch dat al die verschillende aesthetics jouw persoonlijke stijl zijn. En als je op die manier blijft shoppen, dan ben je natuurlijk gewoon echt, dan komt er nooit een einde aan. En dan ben je gewoon heel erg aan het overconsumeren wat natuurlijk gewoon zonde is. Dus daar probeer ik nu ook echt een beetje kritisch naar te kijken van wat heb ik gekocht omdat ik het echt leuk vond. En wat heb ik gekocht omdat het toen in was. En het eigenlijk helemaal niet bij mij past. Ook al vind ik het wel heel erg leuk bij andere mensen. Want dat kan natuurlijk ook gewoon. Hier waren nog wat topjes die ik niet ging houden. Omdat ze of gewoon niet meer passen of gewoon echt niet meer mijn stijl zijn. En sowieso alle kleding die ik wegdoe, kijk ik eerst goed naar of het überhaupt nog wel naar iemand anders kan. Anders gooi ik het gewoon weg. En anders zet ik een groot deel op Vinted. Als je wil kun je daar ook even op kijken. Mijn gebruikersnaam is daar 7mette. En andere kleding gaat gewoon naar de zak van Max. Op de hoop dat er nog iemand anders van kan genieten. Oké, ik heb
even alle joggingspakken en setjes en zo en sweatshirts hierin gedaan. Ik denk niet dat dat heel interessant is om te zien. Maar dat is in ieder geval nog de ruimte die er over is voor jurken. Ik heb eerlijk gezegd niet zo'n goede hoop voor mijn jurken, want ik draag echt bijna nooit jurken. Ik ben echt meer een rokkenmens. Dus ik denk dat dit echt een grote opruim wordt. Maar ik vind hem wel oprecht nog steeds zo mooi. Hij is echt een maxi jurk met een open rug. Oh, sorry, maar alle open rug kledingstukken zijn gewoon al chef's kiss wat mij betreft. Als ik in Zweden woonde en media midsommar, wist ik wel wat ik aan moest doen. Maar dat doen we niet hier helaas. Maar ik ga het toch bewaren, want ik weet niet waarom. Er komt een dag dat ik hier de perfecte gelegenheid voor heb. Ik voel het. Ik kan het nog niet wegdoen. En rokken. Hier moet ik echt even gewoon eerlijk zijn tegen mezelf. Aangezien broeken en rokken gewoon best wel veel ruimte in beslag nemen. En als ik het niet draag, dan is dat zonde van de ruimte. Ik ga er gewoon allemaal even doorheen. En als ik ergens twijfel, dan moet ik dus 3 outfits, zoals ik al zei, ermee kunnen bedenken. En als dat niet lukt, dan gaat het niet door. Ik hou van deze broek. Ik heb hem ook nog echt niet heel erg lang. Maar ik moet hem voor mezelf wel laten inmaken. Want hij is gewoon echt te los om mijn heupen. Waardoor hij heel laag op de grond hangt. En dat is zo zonde. Want daardoor gaat de onderkant. Ja, dat hoort wel hoor. Maar die verkleuring hoort niet. Ik ga het voor nu even allemaal inruimen. Maar als ik helemaal klaar ben met mijn kast. Dan ga ik ook een stapeltje maken met dingen die ik moet laten vermaken. Want anders draag ik het gewoon echt minder. Mijn video's al langer kijkt, weet je dat dit echt een forever struggle is. Deze broek, omdat ik hem echt zo leuk vind van Naked. Maar then again, hij zit niet zo mooi, omdat hij gewoon te groot is voor mij. Ik weet ook niet eens of je dit soort broeken kan laten inkorten. Misschien als dat kan trouwens, neem ik hem wel gewoon mee met al die andere broeken die ik ook moet laten inkorten. En dan vraag ik het. En als hij zegt van, nee, dat wordt echt heel lelijk, dan weet ik genoeg. Dan half onder mijn trui proppen, want ik heb niet echt andere plek om het ergens te bewaren. En riemen. Allerlaatst mijn enige blazer die ik echt nooit meer draag. Dus deze ga ik ook echt doen. En dan ben ik klaar. Wow. Tijd voor een tour. Ik ben zo excited. Ik ben nou echt helemaal verliefd op mijn eigen kast. I love it. Ik heb weer gewoon al mijn truien opgehangen. En nog wat longsleeves die wat dikker zijn. Die horen er ook wel bij. En zo heb ik gewoon echt al zoveel makkelijker overzicht in wat ik wil dragen. En wat ik leuk vind. Ah, ik ben er helemaal blij mee. Hieronder dus mijn tasje. Hier mijn broekenla. Hier heb ik mijn
rokken en korte broekjes, nog wat rokken. Hier allemaal mijn sportkleren. Het wordt wel een probleem, want ook echt heel veel sportkleren zitten gewoon nog in de was. Dus ik weet nog niet waar ik die ga laten als gewassen zijn. Maar aan de andere kant, tegen die tijd draag ik ook weer nieuwe sportkleren. En dan zitten die weer in de was. En dan is er hopelijk een beetje ruimte weer. Kan ik het een beetje roleren. Deze kant. En dan daaronder mijn longsleeves, gewoon simpele dingen. En ik heb bij de Hema deze mandjes gekocht waar ik hier mijn sokken in heb. En dan hier gewoon mijn ondergoed. En ik heb hier dus ook zo'n mandje. Verder liggen hier gewoon al mijn hemdjes, sport-BH's, normale BH's en mijn riemen dan. De volgende laag. Oh mijn god, dit is zo veel meer opgeruimd dan hoe het was. Hier heb ik mijn normale basic shirtjes. En dit zijn de shirtjes die ik dan gewoon alleen thuis draag. Of als pyjama shirt of zo, I don't know. Hier heb ik een stafeltje met sjaaltjes. En verder heb ik hier wel gewoon aan ASIC door dus mijn soort van leukere topjes opgevouwen gedaan. En hieronder, dit is een beetje een boring la. Maar dit zijn mijn pyjama's. En nog wat sportkleren die ik minder vaak gebruik. Bijvoorbeeld als ik een keertje ga tennissen of zo, ja. Dat doe ik echt heel weinig, dus hoeft niet per se bij mijn andere sportkleren en dat zou ook niet passen. En als laatste zijn al mijn joggingspakken en dit paar jurkjes die ik heb bewaard nog. En het past echt perfect zo. Ik kan echt niet stoppen met haar kijken. Het voelt echt als een fresh start voor mijn eigen kledingkast. Ach, ik hou ervan. Ik ben wel echt helemaal kapot van, but I did it. And I'm glad I did. Oh ja, dit is trouwens dus de stapel die allemaal weggaat. Wacht. Ik weet niet of je kan zien hoe hoog en hoeveel kleren dit zijn. Ik ga bij deze de video ook afsluiten. Heel erg bedankt voor het kijken. Laat even in de comments weten hoe vaak jullie je kast uitruimen. En of het normaal is om 2 jaar lang kleren op te blijven stapelen. Ja, zolang dat je gewoon niet meer weet wat je überhaupt hebt. Cause ja, dit ga ik niet nog een keer laten gebeuren. Dit kan echt niet zo. Anyways, heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie een leuke video vonden. En dan zie ik jullie de volgende keer weer.